De waarnemend directeur van het ministerie van Landbouw, Veeteelt en Visserij, Sudeeshchand Jayaram, zegt dat het imago van de landbouw in Suriname de afgelopen jaren is afgenomen. Hij sprak dan ook zijn enthousiasme uit over het Barrel Planting Project van de Suriname Alcoholic Beverages SAB en de Rotary Club Suriname. Jayaram meent dat het project kan bijdragen aan het verbeteren van het imago van de landbouw. Bij de launch van het project vandaag op de Kennedy School is aan kinderen op een duurzame wijze geleerd om op een gezonde manier in hun eigen behoeften te voorzien. Het is een heel belangrijk project. We hebben nogmaals heel veel waardering voor dit project. Niet alleen vanwege dus die duurzame karakter van dit project, maar vooral vanwege het feit dat kinderen betrokken zijn in dit project. En u weet dat, en natuurlijk het thema van eet wat je plant en plant wat je eet. De kwaliteit van het leven van de mens is in feite afhankelijk voor een belangrijk deel van voeding. Van voeding en van landbouw. Als je gezond voeding eet, dan is de kans voor een gezond leven groter. Maar ook is het zo dat vanwege het feit dat voeding eerste levensbehoefte is, is de vraag naar voeding altijd ook op de eerste plaats, waardoor het ook een belangrijke bron vormt voor inkomen. Renate Waartes Venlo, directeur van de Kennedy School, zegt dat het project veel voordelen met zich mee zal brengen. Doordat wij voor onze eigen voeding gaan zorgen, gaat het alvast kostendrukkend zijn. We gaan zelf gezond leren telen en ook die kinderen dat meegeven. En er zijn zoveel andere dingen die je hierbij kan leren. Het is nu al geïncorporeerd in ons curriculum. Vanaf na vandaag, wanneer wij dit als project toegereikt of aangereikt krijgen, dan is dat alle kinderen vanaf de vijfde klas iedere week dan zullen mee participeren in het Barrel project. En wat ik ook zo hartstikke fijn vind, in het verleden hebben we een aantal plantprojecten aangeboden gekregen vanuit LVV. Het ging eerst om een project dat Suama had geïnitieerd en ze waren bezig om de natuur een beetje te laten herleven. Waartes Venlo zegt verder dat de interesse eerder al bestond bij de kinderen, omdat zij de schooltuinprijs in de wacht sleepten. Er kwam een kleine terugval vanwege de dreiging met leguanen die al de planten opaten.